In de zaal van de Kloosterkerk Valkenburg werd voorlichting gegeven over gebruik van kleine hulpmiddelen om zo lang mogelijk in je eigen huis te kunnen blijven wonen. Bianca, wat is de bedoeling van deze dag? We hebben samen met Zuidhogeschool en Vida en Vegro en Severgram een hulpmiddelenmiddag georganiseerd. En we hebben gekeken om mensen te informeren over kleine hulpmiddelen. Mensen die zelfstandig thuis wonen, maar ook professionals, wijkverpleegkundigen, huisartsen. Iedereen mag binnenlopen om mensen te informeren wat bestaat er eigenlijk. Welke hulpmiddelen zijn er? En om een beetje uitleg te geven. En ook mensen te informeren hoe kunnen ze zelf zoeken op een internetsite. Hoe kunnen ze er zelf kijken van wat is er allemaal verkrijgbaar. Dus dat, vandaar deze middag om een stukje informatie te bieden aan mensen. Met als doel mensen langer zelfstandig thuis te laten wonen. Want eigenlijk begrijp ik ontbreekt het aan informatie in het algemeen? Ja, we merken dat mensen niet op de hoogte zijn wat er allemaal op de markt is. Het zijn vaak hele kleine dingetjes om een potje gemakkelijker open te krijgen of een steunkous aan te krijgen of hele simpele dingetjes waar mensen heel goed mee geholpen zijn en waar ze vaak geen weet van hebben. Tegen wie was jij nou aan het praten net? Nou, ik was tegen Maatje aan het praten. En waar verdient Maatje? Maatje is een robot die is voor mensen met dementie of autisme of met een lichtverstandelijke beperking. En hij kan daarin gewoon ondersteuning bieden, bijvoorbeeld door het herinneren aan wanneer medicijnen moeten gepakt worden of ook gewoon dingen vertellen en gewoon kan ook bewegingsoefeningen voortdoen, die kan hij daarna doen, dus dat ze gestimuleerd wordt in beweging. En je kan zelf de teksten inprogrammeren? Ja, die moet je via de laptop of via een telefoon kan hij die inprogrammeren en dan kan hij dat zeggen. Onze functie is, ik werk bij het Lectoraat Ondersteunende Technologie in de Zorg. En onze functie is eigenlijk om ervoor te zorgen dat meer mensen bekend zijn met hulpmiddelen. Want het zijn hele eenvoudige hulpmiddelen, hele complexe hulpmiddelen. En om mensen te laten weten, waar vind je nou informatie over hulpmiddelen? En hoe kies ik nou welk hulpmiddel past bij mijn situatie? Dat proberen we over te brengen naar cliënten, maar ook mantelzorgers, maar ook richting eigenlijk het onderwijs. Jullie ontwikkelen zelf ook instrumenten? Wij ontwikkelen instrumenten zoals bijvoorbeeld de keuzehulp, bijvoorbeeld als het gaat om steunkousen. Er zijn heel veel hulpmiddelen om je steunkousen aan en uit te trekken. Maar hoe kies ik nou wat? En daar ontwikkelen we hulpmiddelen voor om mensen te helpen kiezen eigenlijk. Welkom bij Heuveland Vandaag.